heil. Wij, Prins Karel I, zijn eigen hofdames Noortje en Kaat en de gehele raad van Elf zijn blij op deze carnavalsdagen te kunnen regeren over het snoepertrekken door het veld. Na wijs beraad zijn wij fier ons regeerprogramma aan u te mogen voorstellen. Ten eerste, op zondag 10 februari 2013 zal het bestuur van ons dorp volledig in handen zijn van mezelf, mijn hofdames en de raad van Elf. Ten tweede, het bestuur van onze zevendag voor alle nazoen om de stoet heel vlot te kunnen laten verlopen. Ten derde, de politie van ons dorp zal in het werk stellen om de stoet in alle veiligheid door het dorp te laten trekken. Belangrijkste verkeersregel op 19 februari. Kinderen hebben voorrang en er worden die dagen geen bekeuringen gegeven. Ten vierde, wij zijn zeer blij om met onze prinswagen als eerste wagen de 42 in de carnavalsstoet op te trekken. Ten vijfde, de gemeentebelasting zal minstens 50% worden besteed aan feestelijkheden voor de Welse bevolking, zodat wij ook na vandaag kunnen blijven feestvieren. Ten zesde, de gemeente heeft een heel mooi nieuw zwembad voor ons gebouwd, waar wij van harte dus kunnen zwemmen en bronzen. Ten zevende, de gemeente zal overgaan tot het aankoop van fluoriserende carnavalskostuums, zodat de politie ook met de carnavalsdag een aangepaste kledij het verkeer zal kunnen regelen. Ten achtste, de kinderen van Wilde krijgen na carnavalsdag een volledige week verlof. Vind ik leuk. Ten negende, de voltallige gemeenteraad wordt uitgenodigd op 10 februari 2013 om het gemeenteplein om de stoet te bewonderen en een diepe buiging te maken voor de prins, de hofdames en de raad van Elf. Ten tiende, het gemeentebestuur heeft een grote haal zorgt voor ons en deze ook gevonden. Wij zijn zeer blij dat al onze mama's en papa's en iedereen die mee kon bouwen aan de wagen een veel plaats heeft gekregen in de supergrote regenhal in het Greenplein. We hopen dat ze er nog veel jaren in mogen blijven werken en dat onze prinsenwagen er nog lang mag blijven staan. Ten elfde, op zondag 10 februari 2013 zullen alle kinderen en grote mensen die naar de stoet komen kijken gratis voorzien worden om snoepjes zolang de voorraad strekt. Vanaf dit jaar gooien we geen confetti meer, we denken aan het milieu. Alle de feestneus op en vergeet niet dat lachen gezond is. Komt alle zien op zondag 10 februari. Leef de hoop, leef de luchten. Ik heb gezegd, Allah, Allah, Allah.